Door de zeespiegelstijging kijkt Zeeland angstvallig naar de kustveiligheid. Wat kunnen we doen? Of het bouwen van torenhoge en heel brede dijken. Of het aanleggen van een dijkzone met slikken en schorren. Die keuze moet de komende jaren worden gemaakt voor elke dijk in Zeeland. En verder in deze Zeeland nu. Voor de laatste keer kunnen we inslaan. En grootste schip ooit door Nieuwe Sluis. Goedenavond. Slikken en schorren kunnen een cruciaal instrument zijn om Zeeland te beschermen tegen het stijgende zeewater. Dat blijkt uit een nieuw onderzoeksrapport van een grote groep wetenschappers. Slikken en schorren groeien namelijk mee met de stijgende zeespiegel. En dat kun je bijvoorbeeld zien in het verdronken land van Saaftingen. Dat gebied wordt elk jaar hoger en ligt nu zo'n 3,20 meter boven NAP. Terwijl de omliggende polders slechts een halve meter boven NAP liggen. Dat Saaftingen steeds hoger komt te liggen komt door slipdeeltjes uit het water die op de schorren bezinken en het gebied dus voortdurend laten groeien. En zo kan de natuur ons helpen om droge voeten te houden. Schorren en slikken als natuurlijke bouwstenen om droge voeten te houden. Ze beschermen de dijken en kunnen goed worden ingezet tegen het stijgende zeewater, constateren wetenschappers na uitvoerig onderzoek. Het groeit mee in de hoogte en het kan ook golven remmen bijvoorbeeld, die dan daarachter op de dijk komen. En daarmee kan je je dijk op een andere manier ontwerpen. En wat je krijgt is eigenlijk een soort robuustere oplossingen dan alleen met een kering of met een dijk. Dus dit maakt het ook goedkoper. Een brede dijkzone met schorren als stootkussen tegen het water. Zoals bij het schor van Rilland aan de Westerschelde. Op de plek van het schor is de dijk een stuk lager. Het scheelt 1,5 meter, denk ik. Denk je niet? Als het goed is, zeker een meter. Dus de dijk hier zo is 9,5 meter en daar is die 8,5 meter hoog. En dat heeft er dus mee te maken dat als de golven hier aankomen, dan hebben ze minder energie omdat het schor voor de dijk ligt. En daardoor heb je een minder hoge dijk nodig. Om meer beschermende zones met schorren te creëren, moeten dijken naar achteren worden verlegd. Een strook ontpolderen dus. Ja, hoeveel land dat is, dat valt eigenlijk wel mee. Want het gaat om een hele dunne strook langs de dijk. En een heel groot deel van dat land gaan we in de toekomst ook nodig hebben als we het alleen met dijken op willen lossen. Want dan moeten we dijken hoger maken en breder. En dan zullen we alsnog land nodig hebben voor de breedte van die dijk. Veel Zeeuwen vinden het geen fijn idee om meer water toe te laten. Klinkt veel onveiliger. Ja, dat klinkt zo, maar en het is dus misschien ook een soort tegenintuïtief. Maar we hebben juist gezien, ook door gewoon naar de historische feiten te kijken, dat daar waar de natuur voor de dijken lag, dat het vaak juist veel veiliger was. En dat bijvoorbeeld in 1953, daar waar de dijkdoorbraken waren en de grootste stroomgaten, was op de plekken waar er geen natuur meer voor de dijk lag. En de plekken waar er nog wel natuur voor de dijk lag, die waren veel beter beschermd. Dus ik denk dat we juist kunnen leren van het verleden dat dit soort aanpakken wel degelijk heel veel nut heeft en ons kan beschermen. Met de publicatie van dit onderzoeksrapport liggen er nu 2 opties op tafel om het hoofd te bieden aan het stijgende zeewater. Of het bouwen van torenhoge en heel brede dijken, of het aanleggen van een dijkzone met slikken en schorren. Het is onontkoombaar. Die keuze moet de komende jaren worden gemaakt voor elke dijk in Zeeland. Meer dan de helft van alle Zeeuwse huisartsen neemt geen nieuwe patiënten meer aan. Of alleen op heel strikte voorwaarden, zoals samenwonen of gezinsuitbreiding. Of alleen als nieuwe patiënten uit een bepaald postcodegebied komen. Dat stelt vergelijkingssite Independer. Het tekort aan huisartsen is al jaren een groot probleem in ons land. De situatie lijkt het moeilijkst in Overijssel, waar 3/4 van de artsen geen of weinig nieuwe patiënten meer aanneemt. Het is naar verluidt de laatste keer oud en nieuw vieren met consumentenvuurwerk. Het verbod op afsteken staat gepland voor volgend jaar, maar dat moet nog formeel worden bekrachtigd.
Vandaag was in ieder geval de start van de vuurwerkverkoop. Op meerdere plaatsen in de provincie gingen de liefhebbers naar de winkel om nog wat in te slaan of om de bestelling op te halen, zoals hier in Vogelwaarde. Vuurwerk, dat blijft toch altijd een leuk ding. Ja, dan komt het onvermijdelijke. Volgend jaar mag het waarschijnlijk niet meer. Waarschijnlijk. Maar dat is ook nog niet helemaal 100% zeker. We houden nog een beetje hoop. Ik hou nog wel hoop, ja. Dat is ook compleet onzin. Samen zijn, gezellig een potje afsteken. Echt het teken van het nieuwe jaar ingaan. Dus ik denk dat dat voor iedereen wel een gemis gaat zijn. Is het de laatste keer? De kans dat het de laatste keer is wel heel groot. We hopen toch dat we nog een aantal jaartjes door kunnen gaan. Maar het wordt lastig, denk ik. Als de verkoop van Marina Beach en andere Ooststappen-vakantieparken rond is, kunnen de parken gewoon weer open, zegt Peter Gillis, eigenaar van de Ooststappengroep. Hij had de vakantieparken, waaronder Marina Beach in Hoek, begin dit jaar voor €185 miljoen verkocht aan een koper, maar die komt nog steeds niet over de brug. Ook niet nadat de rechter zei dat hij moest betalen. Volgens Gillis is de koop nog niet afgeketst en wordt er nog steeds onderhandeld. De gemeente Terneuzen sloot Marina Beach in augustus met onmiddellijke ingang, omdat onder meer de vergunningen niet op orde waren en ook omdat er nog steeds sprake was van permanente bewoning van vakantiehuizen. Eindelijk kon hij laten zien waar hij voor gebouwd is. Voor het eerst voer er een schip van 38 meter breed door de Nieuwe Sluis in Terneuzen. Een record en dat trok veel bekijks. Cool, omdat het heel groot is en lang. Dat is die zeker, bijna 230 meter. En dan ook nog eens meer dan 38 meter breed. Daarmee is dit het breedste schip dat tot nu toe door de Nieuwe Sluis in Terneuzen is gevaren. Ja, dit is natuurlijk een mooi moment. Die sluis heeft heel veel geld gekost. En dan wil je hem ook graag gebruiken zoals zo groot als die is, dat de juiste schepen er doorheen gaan. Dus dit is weer een mooi moment, weer een mijlpaal in de geschiedenis van onze havens. Het gaat om een proefvaart waar 2 jaar lang naartoe is gewerkt. Iedereen van het havenbedrijf kijkt mee of alles goed gaat. Ik wil natuurlijk niet dat er dingen beschadigen, dat het schip beschadigt, dat de wal beschadigt, dat er ongelukken gebeuren. Dus ja, daar moet wel echt een stevige analyse aan vooraf gaan. Het havenbedrijf wil dat er in de toekomst meer van dit soort grote schepen het kanaal opvaren. Want hoe groter het schip, hoe meer lading het mee kan nemen. Volgens Noordseaport is dat beter voor het milieu, maar scheelt het ook flink in de portemonnee. Want er zijn minder schepen nodig. Dat kan soms honderdduizenden euro's schelen. Het zeeschip is goed aangekomen in de haven van Gent. Na een uitgebreide evaluatie volgen er meer van dit soort schepen. Binnen 5 jaar hoopt Noordseaport dat er zelfs schepen van 43 meter breed op het kanaal varen. Deze kerst hebben inbrekers zeker 15 keer toegeslagen in Zeeland, meldt de politie. Het vaakst op Tolen, waar er 5 aangiftes waren, maar ook bijvoorbeeld 3 keer in Axel. En daarmee loopt het maandtotaal voor december op naar meer dan 70. En dat is het hoogste aantal voor het hele jaar. Het voortbestaan van de staalfabriek ArcelorMittal in Gent is niet in gevaar, zegt de directeur van de Europese tak van het bedrijf. Bij de fabriek in Gent, waar veel Zeeuwen werken, is onrust ontstaan. En dat komt omdat er voor €2 miljard aan investeringen, bedoeld voor klimaatmaatregelen, is geschrapt. Maar volgens de directeur is er sprake van uitstel en geen afstel, schrijft de Vlaamse omroep AVS. Moeilijker kunnen lopen of praten, slecht tegen prikkels kunnen, bijvoorbeeld door een beroerte. In Goes is er al langere tijd een gespreksgroep voor mensen met niet aangeboren hersenletsel. Zorgorganisatie Gors is van plan deze groepen uit te breiden naar andere plaatsen. Deelnemers Marcel en Erwin zouden niet meer zonder zo'n gespreksgroep willen. Vaak heb je elkaar een half woord heb je genoeg. Het sociale is ook heel goed voor je hersenen, zeg maar. Lotgenoot A die heeft een bepaald probleem, dan zegt hij hoor, lotgenoot B, dat heb ik ook gehad, dan heb ik dit en dat gedaan en zo leer je van elkaar. Marcel van Duin is 56 jaar en woont in Kortgene. Erwin Appelhof uit Capelle is 57 jaar. Beide mannen hebben niet aangeboren hersenletsel. Ik was voor mijn infarct docent in de jeugdgevangenis. En dat was natuurlijk structuur. En dan ben je zeker kort na een herseninfarct ben je daar hopeloos naar op zoek. Structuur. En dit geeft gewoon iedere woensdagochtend, weet je, ik ga hier naartoe en ik heb een leuke tijd met mijn lotgenoten. Marcel en Erwin zijn niet alleen. In totaal zijn er zo'n 650.000 Nederlanders die beperkingen ervaren als gevolg van niet aangeboren hersenletsel.
Ik vind het altijd alleen maar fijn om hier naartoe te gaan. Want het is eigenlijk nog het enige wat, ja, het klinkt heel dramatisch, maar het is eigenlijk nog het enige wat je eigenlijk nog hebt. Weten jullie de symbolen nog? Klap. Gors organiseert ook bijeenkomsten met de Ronnie Gardner-methode, RGM. Dat is een oefenmethode voor de hersenen waarbij ritme en muziek worden ingezet om beweging en spraak te stimuleren. In deze groep zijn ook mensen met afasie. Die kunnen heel moeilijk spreken. Bik, klap, bik, klap, bik, klap. Ik merk dat mensen toch nog groeien, ondanks dat ze uitbehandeld zijn qua gesprekstechnieken, zit er toch nog groei in en dat is prachtig om te zien. Hoe ziet u dat? Soms komt er ineens een woordje uit en dan vieren we dat met z'n allen. Er wordt steeds meer gesproken. Mensen vertellen verhalen, persoonlijke dingen en het blijft binnen de 4 muren. Het is ontzettend leuk. Er komt nu dus ook uitbreiding naar Terneuzen en Goes. Probeer het gewoon maar eens, zeggen de mannen. Ga het sowieso 1-2 keer proberen. Want je hebt altijd een bepaalde drempel om het wel of niet te doen. Maar je merkt gewoon, als je nieuw in zo'n groep komt, word je direct opgenomen. Dus geef jezelf even de tijd en de kans om 1 of 2 van die bijeenkomsten mee te maken. En je wordt vanzelf opgenomen in zo'n groep. Het was vandaag een grijze, koude dag aan de Zeeuwse kust, net meer dan 3 graden. Landinwaarts was het tussen de 5 en 7 graden, al waren er ook nog kleine regenbuien. Ja, morgen is een beetje hetzelfde als vandaag en ook overmorgen, Oudejaarsdag, zien we overdag nog veel regenbuien, terwijl het dan tijdens de jaarwisseling zelf droog zal zijn. Nieuwjaarsdag is dan toch weer regenachtig. En wat gebeurt er nog meer in Zeeland? Kijk op onze site, onze app of onze social media kanalen. Kijk daar naar onze lijst van alle bijzondere dieren die we afgelopen jaar in Zeeland tegenkwamen. Of de bijzondere acties die ze uithaalden, van deze zeehond die het comfort opzocht van een hotelkamer, tot een nieuwe dolfijnsoort die veel aandacht trok. Ja, de kop is er weer af voor de laatste week van dit jaar. Morgen zijn we er opnieuw met een actuele Zeeland Nu. Voor nu nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.